De voorbereidingen voor het referendum, daar bedoelt u de informatie mee die gegeven wordt. Die zijn in volle gang. Beetje kort dag. Dat betekent dat er onder druk gewerkt wordt en ook misschien niet altijd elke deadline gehaald wordt. Aan de andere kant, iedereen is al jaren met het onderwerp bekend en wat dat betreft loopt de voorlichting zoals die loopt. En ik denk niet dat wij daar ontevreden over hoeven te zijn. Nee. Toch is er nog wel wat onduidelijkheid. Dus, als eerste vraag wil ik u vragen, als de meerderheid nee stemt, betekent dit dat volgens de verordening dit gezien moet worden dat de burger zich niet kan vinden in het feit dat we openbaar lichaam zijn geworden? Ja, dat is dan wel de conclusie. Wij merken dat ook in de voorlichting best een lastige afweging. Het heeft een vormkant, gewoon puur staatkundige structuur. Openbaar lichaam binnen de Nederlandse rechtsorde. Aan de andere kant speelt natuurlijk ook een rol hoe dat allemaal gegaan is. Dus je kan voor die structuur zijn, terwijl je toch vindt dat daar onvoldoende voor Bonaire uitkomt en dan toch nee stemmen. Betekent niet dat de bestaande situatie eindigt bij no. Het betekent dat er dan omgezien moet worden, en dat is dan weer politieke arbeid, naar mogelijke alternatieven. Het gaat over het zelfbeschikkingsrecht, het volk beslist, dus dat zal dan weer in een referendum aan de bevolking moeten worden voorgelegd. En voor ons als commissie is het niet goed voorstelbaar dat dan ook niet weer de optie openbaar lichaam op het stembiljet zal staan, omdat je dan pas echt je keus kunt maken. Zijn die vervolgvragen al bekend, als mocht de meerderheid nee stemmen? Nee, formeel moet ik dan verwijzen naar de Eilandsraad die daar een verordening over zal moeten maken. Maar er valt vanuit de algemene beginselen van het zelfbeschikkingsrecht natuurlijk wel iets over te zeggen. Er zijn altijd 3 mogelijkheden. Integratie, dat is wat we nu hebben met het openbaar lichaam. Een vrije associatie, in welke vorm dan ook. Dat kan zo ver gaan als de autonomie zoals Curaçao en Sint Maarten dat hebben bijvoorbeeld. Het kan ook afspraken zijn over deze onderwerpen zijn voor Nederland en die blijven bij Bonaire, wat dan ook. En ik denk ook dat je formeel de optie van de onafhankelijkheid moet aanbieden. Al zal daar niet veel belangstelling voor zijn, maar dat is al te veel gezegd namens de referendumcommissie. In de verordening staat dat blanco stemmen ook een geldige stem zijn. Wat gebeurt er als een meerderheid blanco stemt? Volgens de verordening zou een tweede referendum alleen komen als de optie nee een meerderheid heeft. Betekent dit bij een meerderheid aan blanco stemmen dat er geen tweede referendum komt? Dat zijn een heleboel vragen achter elkaar. Blanco stemmen tellen gewoon mee. En het betekent dat je de stemverhouding beïnvloedt en door een blanco stem natuurlijk de geldige stemmen voor no en sí naar beneden drukt. Als er zoveel zijn, en ik begrijp dat in de vraag zoveel blanco stemmen dat een meerderheid is, ja, dan maakt het de bevolking dus kennelijk niks uit. En dan is dat voorlopig einde verhaal. Lijkt mij niet te verwachten, maar technisch gesproken zou dat zo zijn. Indien de optie ja een meerderheid behaalt, is het in de toekomst nog mogelijk om een zelfbeschikkingsreferendum uit te schrijven? Het is wel zo dat eigenlijk zowel bij onafhankelijkheid als bij integratie, dus volledig opgaan in het voormalige moederland, formeel het zelfbeschikkingsrecht uitgewerkt is. Dan ben je klaar. Want uit het verband van Nederland weer stappen zou een soort afscheiding zijn. En daar wordt niet van gehouden in deze wereld. Aan de andere kant is de opvatting toch ook wel sterk dat als het gaat over voormalige koloniën en een moederland waar heel veel oceaan tussen zit, het niet per se zo is dat dat zelfbeschikkingsrecht zou zijn uitgewerkt en kan het ook dan nog gebruikt worden. Ik begrijp uit Nederlandse berichten altijd dat daarvoor ook dan 1 telefoontje genoeg zou zijn. Dus aan die kant zal daar geen bezwaar tegen zijn. Op welke manier gaat de referendumcommissie het volk verder nog informeren? Binnen de mogelijkheden die we hebben, ook de middelen zijn beperkt. Wij maken die bulletins, de eerste is gisteren verschenen. De tweede komt heel binnenkort, ik denk eind volgende week.
En dan nog 2 weken daarna een samenvattend bulletin, een week voor de stemmingen. Ja, dat is altijd ook de vraag, hoe breed moet je de bevolking daarin in informeren? Wij waren gisteren, gaven we voorlichtingen in Rincon. Ja, en daar was de conclusie toch ook een beetje van, je zou alles moeten nagaan op het gebied van onderwijs, van sociale wetgeving, van belastingen, van het geldstelsel, om te kunnen zien of je er voor of tegen bent zoals het gaat. Aan de andere kant is het ook een hele simpele vraag. Wie wil je dat op al die terreinen uiteindelijk beslist? Is dat uitsluitend Nederland, de Nederlandse wetgever, Den Haag? Of vind je dat het anders moet en dat er ook een uiteindelijke, in het statuut verankerde bevoegdheid moet zijn op allerlei terreinen waar Bonaire dan bevoegd zal zijn, met uitsluiting van Nederland. Dus aan de ene kant moeilijke afweging. Er komt heel veel bekijken. Het is ook een proces. Er wordt nog onderhandeld. Er zijn voornemens. We kennen het rapport van de commissie Spies, zal ik maar zeggen, waar ook de nodige richting wordt gegeven, waarin gewerkt zou moeten worden. Aan de andere kant heel simpel. Wie heeft het laatste woord in alle zaken Nederland? Dat is integratie. Behouden ze dan de huishouding van Bonaire, maar ook de omvang daarvan wordt weer in Den Haag bepaald. Of willen wij toch dat een aantal dingen echt bij Bonaire blijven en daar zonder inmenging van Den Haag? Nu is er heel veel politieke onrust, laat me het zo zeggen, om het referendum heen. Wat vindt u daarvan? Speelt de commissie hier nog een rol in? Ja, wij proberen objectieve, neutrale informatie te geven. Wij hebben ook geen opvatting op wat u zou moeten stemmen. Over wat u zou moeten stemmen. Het is wat dat betreft heel eenvoudig. Aan de andere kant merken wij natuurlijk ook, en dat is ook gebruikelijk, dat politieke partijen zich uiten. Is ook de bedoeling. Er moet discussie in de samenleving zijn die wij natuurlijk niet kunnen stimuleren door te zeggen van nou, volgens ons is dat beter en dan kan iemand anders daar tegen ingaan. Dus die discussie moet uit de samenleving komen. Als wij daarin dingen zien waarvan wij denken dat is ook onjuiste informatie, dan kunnen wij alleen maar onze eigen informatie herhalen. En we zullen zelfs daarbij niet zeggen tegen wie die eigenlijk gericht is. Nog een ding wat heel erg speelt op het moment is of Bonaire is opgenomen in de grondwet in Nederland op het moment. Wat kunt u daarover zeggen? Nee, dat is nog niet rond. Dat is ook een uitgebreide procedure. Want het zou de wijziging van de Nederlandse grondwet betekenen. Dat gaat in 2 lezingen. De eerste keer dat er aanleiding bestaat om de grondwet te wijzigen. En als dat aangenomen is, dan moeten er weer verkiezingen komen. Die gaan meestal dan niet over die grondwetswijziging, maar over wat anders. Maar goed, dat zijn formeel wijzigingsverkiezingen zou je kunnen zeggen. En dan in tweede lezing moet er een 2/3 meerderheid voor zijn om de grondwet te wijzigen. Dus het is een lang traject en het is ook niet verbazingwekkend dat dat allemaal nog niet gebeurd is. Het is wel van belang, want zolang dat niet gebeurd is, is er ook geen grondwettelijke bescherming binnen de Nederlandse rechtsorde van de autonomie van Bonaire. Gemeenten en provincies in Nederland staan in de grondwet. Daar mag je maar zo niet aankomen als wetgever. Dat is toch een lagere regelaar dan de grondwetgever. Die bescherming geniet op dit moment formeel Bonaire nog niet. Het is wel van belang. Ook voor verkiezingen, denk ik, voor de leden van de Eerste Kamer. Maar vooral voor die bescherming van de autonomie, het eigen bestuur van Bonaire is het van belang. Maar dat kan allemaal nog wel even duren. Heeft u zelf nog iets te vertellen wat ik niet heb gevraagd? Dat u denkt van dat is heel belangrijk? Ja, het ligt natuurlijk ook op onze weg om de mensen op te roepen om te gaan stemmen. Gebruik je recht, informeer je. En 18 december iedereen naar de stembus en meebeslissen over de toekomst van Bonaire. Mochten mensen meer informatie willen, hoe kunnen ze dat vinden? Goed dat je dat zegt. We zitten op internet, op Facebook, we hebben een website, allerlei andere media. Er zijn voorlichtingsavonden, maar we hebben ook een bureau hier aan de overkant, Kaya Corona 31 geloof ik. Nou ja, dat staat overal. 13. Oké, 13.
En daar kan iedereen terecht met zijn vragen. Er is ook een mogelijkheid om op de website vragen te stellen. Die worden dan ook beantwoord. Ik kan niet zeggen nog dezelfde dag, want het is allemaal ook een beetje in opbouw. Werkende weg ontwikkelen we onze methodes. Maar iedereen kan daar terecht met zijn vragen. En zoals ik zeg, wellicht niet op dezelfde dag, maar iedereen krijgt ook antwoord.